Als eerste loopt de schrijfster naar de grote kerk in Breda. Vincents opa was daar dominee en hoorde dus bij de protestante elite in het katholieke Brabant. Die tegenstelling speelde ook in Vincents leven een grote rol. De vijandige gevoelens van de katholieken tegenover de protestanten waren groot. En op het moment dat bijvoorbeeld Vincents vader al dominee is in Nuenen en Vincent daar bij de katholieke koster naakt zit te schilderen, de pastoor daar weer over het Sodom en Gomorra preekt van die rare zonderling, en dat is ook nog de zoon van de dominee, maakt hij eigenlijk de positie van zijn vader onmogelijk. Nuenen. Vincent zou hier meteen weer aan de slag kunnen. Maar we zijn er voor het huisje waar hij de aardappeleter schilderde. Het huis van familie De Groot, wat Vincent ook een aantal keer geschilderd heeft. Maar daarbinnen heeft hij natuurlijk zijn eerste meesterwerk gemaakt. Het was ook het huis van Sien de Groot. Sien was zijn favoriete model, meest gebruikte model eigenlijk in Nuenen. En misschien ook wel de reden dat hij uiteindelijk vertrok, want Sientje raakte zwanger. En de pastoor wees Van Gogh aan als de schuldige. Bij Vincent denken veel mensen niet meteen aan Eindhoven. Maar hij ontwierp de eetkamer van dit huis in het centrum voor een vriend. Hij is er weggegaan, maar Vincent is in Brabant begonnen. Het land waar hij zijn eerste meesterwerk maakt, het land waar hij opgegroeid is. En tot op het laatst in Arles en Remy schildert hij souvenirs aan Brabant.